Ik volg jouw programma, ja, klopt. Goh. Hartstikke leuk. Maar, ik kijk veel naar Limburg, de televisie naar jou. Maar waar woont u? Stadskanaal, Groningen. Nou! Ja. Nog meer mensen uit die contraien? Doe je gauw aankleden? Dat wordt leuk zijn. Ja, ik vind het een leuk programma. Leuk, enorm leuke pyjamabroek. Ik vind het een leuk programma, Nou, ja. en nu zit u er zelf in. Ja, nou ja, zo zie je. Maar wij hebben TV Noord. Ik weet niet, kijkt u wel eens naar TV Noord? Nou, ik weet wel dat TV Noord enorm hoog scoort altijd. Met het bij oranje alle... busje? Nee. Jullie hebben... Rudy kent het, zegt hij, de cameraman. Ja. Jullie hebben ook toch zo'n busje? Nee, we hebben een... wij hebben die. Dat was Gelderland zeker. Gelderland, die met dat busje. En jouw collega, hoe heet die nou? Die Ramba, hoe heet dat? Muziekgroepje. Met, hij deed dat programma altijd van... op Schiphol, met mensen... Joris Linssen. Ja, die Hello, ging met zo'n goodbye. leuk muziekgroepje ging hij door Limburg heen, toch? U kent wel uw klassiekers. Ja, en Amsterdam kijk ik altijd naar. En ik ben wel benieuwd. Wat vindt u als bewoner van Stadskanaal Groningen nou zo leuk dan aan regionale zenders? Want u volgt ze bijna allemaal. Ja, ik vind het gewoon heel leuk, omdat er verder niet zoveel op de televisie is. Klopt. Ik heb geen zwart-wit televisie, maar wel kleur, maar er is weinig op. Ja. Dus ja. Het is tegenwoordig allemaal een beetje van hetzelfde, hè? Wat Ja, op tv vind komt. ik wel. Ja, en zo heb je dan weer... gisteren, of eergisteren was, hoe heet zij nou toch, toen nou, hoe heet hij nou toch, van het programma De Slimste Mens. Ja? Daar speelt Van Rossum in. Maarten van Rossum. Ja, en die was in een programma van, hoe heet ze nou toch, oh ik ben zo slecht in die naam. Gisteren te veel gesopen, denk ik. Maar... Dan was het wel gezellig. Ja, het was ook wel gezellig. Want het is een, begrijp ik het goed, of zie ik het goed, dat dit een Norton Club is? Ja, de Nederlandse Norton Club. Wereldwijd bestaat er een Norton Club. En jullie zijn de Nederlandse Wij zijn de afdeling. Nederlandse afdeling, ja. Oké. Dus de gemiddelde leeftijd is zo rond de 60. Maar wij hebben mensen die zijn al mooi boven de 75. En die rijden dan op zo'n, van wie is die? Deze is van wie is die jongens? Savi. Van Safi. Die jonge dame met die bruine trui. Haar dochter. Die trapt hem ook zo aan. Die moet je aantrappen. Ja, ik doe dat niet hoor. Echte motor zien rijden. Dus die met die... Safi. Ja, Safi. Je moet hem wat over je motor Ik wil vertellen. iets van de motor weten. Oké. Maar ze heeft er geen zin in. Ja, dat kan. Maar waar rijdt u op dan? Ik heb die van mij verkocht. Maar die was helemaal verroest. Maar dat was geen Norton. Maar dat was een ander merk. Boe. Maar nee, maar ik rij ook al heel lang. Ik heb al in Schotland gereden, Engeland, Ierland, Zweden, Nederland. Denemarken, Oostenrijk, Frankrijk. Hoe komt u dan bij deze club? Mijn man, hè, die rijdt Norton. Wie is dat? Met die grijze baard. Ah, met die grijze baard. Die op Kabouter Plop lijkt. En ook mediaschuw. Ja, hij staat net op een afstand dat hij dat waarschijnlijk niet gehoord heeft. Nee. Dus, En ja. dat is dus de moeder van... Safi. Van Safi? Ja. En heeft u ook zo'n apparaat? Nee, ik heb een apparaat gehad. U heeft een apparaat gehad? Ja, een Triumph reed ik altijd op. Ah, dat is zeker ook vloeken in de kerk dan, hè? Nee, dat valt wel mee, want het is Engels. Dat is ook Engels. Oh, dit zijn een beetje anglofielen allemaal. Ja. Engels. Maar als je met een andere motor op een treffen komt, wat dit heet aan een treffen, bij elkaar komen, dan mag, Ja, je, Rudy gerust, trof ook even wat. dan mag je gerust op een andere motor komen. Oh ja? Jawel hoor. Oh, oké. Wij mishandelen je niet als je op een andere motor komt. Jullie zijn een nette motorclub. Ja, best wel.
zolang dat er maar zolang dat er vocht en voedsel binnenkomt, dan zijn wij rustig. Oké, dus een natje en een droogje is heel belangrijk. Ja, ja. Is er ook een gaarkeuken of moet iedereen... Nee, ze kunnen hier binnen lekker eten. Maar je kan ook, nou ja, zoals wij dan 's morgens een wat broodjes bij de supermarkt wegkopen en dan lekker bij tafel zitten eten. En waar heeft u geslapen vannacht? In deze grijze tent. Goh, dat is... je vraagt een dame nooit naar haar leeftijd, maar ik kan me voorstellen dat dat dan 's ochtends even... althans, zo is het bij mij ook hoor, als ik ga kamperen, dat het piept en kraakt even. Ja, maar wat vindt u van die mooie... Ja, dat is echt de moeder aller pubtentjes, lijkt het wel. En wie heeft daar geslapen? Dat is een noodlocatie. Ja. Die waren de tentstokken vergeten. Och, Germ. En dan hebben we zij hebben provisorisch de tent mooi, zodat ze wel een nachtje kon goed slapen. En gisteren in één ruk hier naartoe gekomen? Nee, ik ben met de auto, want mijn vriendin die is meegereden. En we zijn met de auto gekomen. Okay. Het is de eerste keer in jaren dat ik met de auto kom. U bent de wederhelft, hè? Ja. Ja. Zijn jullie RTV Noord of... Nee, wij zijn... nee, zo goed zijn wij niet. Nee, wij doen dit een beetje als hobby. Ja. Ja, en nee, wij zijn hoe zou ik het zeggen, een programma zoals... Limburg. Ja, en nee, maar TV Noord. Ja, Ja. bij TV Noord hebben Dan ze... kijken wij wel eens naar Limburg. Ja, ze kijken alle regio's Ja, en ik dus ken kennen alle we. regio's. Nog een Vind ik gewoon Nee, wij doen het met een mini. Ja, jullie doen het met een grote mini. Ja. Maar jullie zijn getipt over de treffen hier, Noordzontreffen? Nou, onze vriend Rudy hier, die kwam vanmorgen met, want die woont hier vlakbij. En die kwam met het verhaal van, volgens mij heb ik iets gezien. Of weet ik iets waar wellicht iets leuks te beleven valt. Oké, ja, dat doen jullie. En zo kwamen we hieruit. Ja. Nou, dit is ook leuk. Het was alleen wel een beetje moeilijk te vinden eergisteren. Serieus? Ja, want dit was een doodlopend straatje. En Ja. wij zijn hier wel 20 keer voor langs gereden. We doen niks met de TomTom of zo. Ik doe ook alles gewoon met de kaart. Ja, Geen TomTom, ouderwets. alles met de kaart. En dan gaat het wel eens mis. Ja. Ik zie het. Is dat een kaart op de tank van de motor? Ja, daar rijd mee. TomTom. Geweldig. En nog nooit ergens tegenaan gereden terwijl u op de kaart zat te kijken? Nee. Nee, dat valt mee. Kijk, een beetje scheel, de ene oog zo en de andere zo en dan wil het wel. Ja. Maar u bent volgens mij een oude rot in het vak. Nou, ik rij vanaf mijn 17e motor. Dus. Zijn we allemaal hier? Ik ben er nooit tussenuit geweest. Allemaal oude rotten in het vak. Maar ik zag net de jonge dame van die prachtige motor die daar staat, die niet op de camera wilde. Ik zie dat het is van alle leeftijden wel, toch? Ja. Ook. Ja. En Kees die rijdt ook al jaren op Kees een Kaats. Norton. Ja, ik ben toevallig de oudste hier hoor. Ja. Kees is het oudste lid. Nee, joh. Ja. Maar goed, dat is helemaal niet belangrijk. U bent op de motor? Ja. En ik lees ook kaart op de... Oh, ineens een vrachtwagen voor me. Ja, nee. Ja. Ik rij echt op de kaart. Ja, en ik heb dus ook moeten zoeken. Ja, Die sokken zijn natuurlijk fantastisch, hè? ja maar hier zit ook nog wat onder. Dat is ook Engels, maar dat laten we even buiten de camera. Oké, ja. Als je dat wil zien, dan moeten we even samen het tentje in als je nog weer wil weten. Ja. Samen met u de tent in. Nou, is niet veel ruimte, dat snapt u. Nee, ja, dat zullen we er maar uitknippen. Dat is Maar een nee, ander maar je vraagt een doedelzakspeler ook niet of je onder zijn rokje mag kijken, hè? Nee, maar ik weet wat daar zit. Ja. En ik wil het niet weten. Of niet meer zit. Ja. Zie je nog stem? Hey, en een stuk fly. Ja, de Ja. flyertref is begonnen in Limburg. Op een accommodatie in Zuid-Limburg, in Epen. En door Anita is dat georganiseerd destijds. Al jaren hebben we daar gezeten. En daar konden we nu niet meer terecht. Maar dit is dus gewoon een jubileumuitgave. We hebben zo'n printje gemaakt en dat was dus het geschenkje van de club. Hey, en wordt er dit weekend nog fly gegeten? Nee, nou, tenzij we dat zelf ergens onderweg gaan doen. Maar nee. Het is
is altijd berengezellig, die weekends. En de opkomst is ook heel goed. Het heeft natuurlijk 1,5 jaar stilgezeten. En volgens mij is het weer dit weekend ook subliem, Dit is hè? subliem, ja. Dit is mooier kan je het niet hebben. Ja. Waar gaat de rit vandaag naartoe? Ja, er bestaan uit 2 delen. Er is een heenweg, het is dan boven, gebied boven Heren. En dan gaan we ook nog de Zak van Limburg, gaan we het zuiden in, naar de grens, de Belgische grens. Voor de terugweg. Dus het is 100 kilometer ongeveer. Ja, met een tussenstop hoor. Uiteraard. Ja, dat, voor een fly. Een hapje en een drankje. Ja, Want anders dan worden jullie... Nee, ja, wij zijn mooi, wij zijn heel net, heel netjes, ja. En volgend jaar zitten wij op een nieuwe locatie In Margraten. bij Margraten. Dus Ook heel mooi. dan kun je ons wel weer bezoeken. En ik denk dat er dan wel weer veel meer mensen zijn, want ik hoop dat dan de corona voorbij is.